Dat waren de 5 Guitars live hier bij Cultuur in Actie. Ik zeg 5 Guitars voor de oplettende kijker. Die heeft natuurlijk al goed meegeteld. Dat zijn er nog maar 4. Heren, moet ik me zorgen maken? Nog maar 4 van de 5. Eentje al wegbezuinigd? Of... Nee. Hij kon vandaag niet bij zijn. Hij zit nog in Frankrijk. Het is geen 1,5 meter van de microfoon. Okay, hij kon vandaag niet bij zijn. Stochelo Rosenberg? Ja, Stochelo. Ja. En hij zit nog in Frankrijk. Dus dat hou je nog van ons te goed. Bij de volgende actie. Ja, want hoe is het met de 5 Guitars? Heel goed. Ja? Ja, op zich wel. Alleen nu niet natuurlijk, omdat we niet meer spelen. Nee, want hoe is dat gegaan? Ongeveer 12 maart was de eerste persconferentie. Ja, we hebben heerlijk ons voorbereid. Goed de tour helemaal afgebakend. We waren er klaar voor. Snaadjes gestemd, alles. We hebben 1 concert gedaan en daarna ging de boel op slot. Dus waren we klaar. Oh, alle huilen. Voorwerk, voorinvesteringen, publiek teleurgesteld. Ja, nou ja, weet je, je hebt een fantastische tour staan en... we kwamen in Noordwijk en de zaal was uitverkocht en we kwamen om 3 uur aan en om 3 uur begon de persconferentie. En om 3:15 kon ik tegen de technici zeggen van jongens, breek de tent maar weer af. We kunnen weer naar huis. We gaan een strandwandeling. We hebben nog een strandwandeling. Dat hebben jullie gedaan, ja. Ja, we hebben een pizza gegeten daar. Eigenlijk nog best een leuke dag geworden. Ja. Maar dan de dag daarna en de dag daarna, dan zie je van het is wel serious shit. Nou, het weekend daarna hadden we de kleine komedie was uitverkocht. En weet je, het hoofdzakelijk, ik geloof 80% allemaal uitverkocht van de tour. En dat is, dat is sneu, dat is verschrikkelijk. Ja. Ik ben nu 45 jaar jazzgitarist, professioneel jazzgitarist. En dit heb ik nog nooit meegemaakt. Nee. Nog nooit, never. Want hoe ziet de toekomst er nu uit? Hebben jullie enig idee wat er gaat gebeuren? Ga je optreden voor 30 man? Ja. Dat is niet te doen. Dat is niet te doen. Niet dat kan niet. Dit is een ontzettend dure band. En ontzettend topmuzikanten. Oh, jij, hè? Dus ik bedoel... Het is onzin om dat te gaan doen. Het is zelfs voor 100 mensen. Kijk, als je, dan zou je 1 great guitar of 2 great guitars... Hè, dat is een downscalen. Mm-hmm. Maar ook dat is het niet. Het is, ik ga het ook niet tegen een symfonieorkest zeggen van... weet je, 65 mensen zitten hier. Ja. Haal maar een paar contrabassen weg en haal maar een paar violen weg. Want, nou ja, weet je, dat kun... naar huis en dan is het te doen. Ja. Nee. Dus weet je, dat is hetzelfde. Op een bepaald moment is 5 great guitars is wat het is. Ja. En wat moet je ervan zeggen? Kijk... zoals het nu gaat, gaat de cultuur down the drain. Dat is echt hartstikke, hartstikke duidelijk. Ja. He, en zie Nederland als een hele grote bloementuin. He, en er waren een aantal oude bloemen die de winter zelfs niet meer zouden halen. Die werden bedreigd. En wat doet de tuinman? Die stopt met water geven aan alle bloemen. 3 maanden lang. Ja. En al die bloemen die hangen nu zo. En... dit is killing. Dat kun je stellen. Ja. En even voor mijn beeld, hoeveel man om jullie heen nog? Want je hebt de 5 great guitars, vandaag dan 4. Maar, We hebben ons impresariaat natuurlijk. Ja. En we hebben de mensen die de posters maken, de foto's maken. Allemaal dat soort dingen. Je hebt onze licht- en geluidstechnicus. Heb je erbij. En we zijn natuurlijk met z'n 5. Dus je praat over ik zou zeggen 15 mensen. Maar... Ja, 5 great guitars bestaan nu 20 jaar. En eigenlijk iedereen die een gitaar vast kan houden in Nederland... heeft al eens een keertje meegedaan. Hè? Dus Jan Akkerman. Ik ben nog nooit gevraagd. Nee. Bij deze... Ukulele. Ja, er is in Groningen een bandje met 4. Mannen met kleintjes. Mannen met kleintjes. Die spelen op ukulele. Oh ja. Nou, dat is echt iets voor mij. Ja. wij hebben het er in de auto over gehad met z'n beiden, maar wij rijden uit Groningen. Mm-hmm. En wij staan eigenlijk, ieder van de 5 staat eigenlijk voor 50 collega's. Zo moet je het zien.
Dat zijn de jongens van Kensington, dat zijn Tim Knol, noem iedereen maar op. Maar ook de studiojongens die allemaal niet... Zelfs de gitarist die deze lick, ik weet niet of het een sample is... In de leader. Nee, je zit hier live elke sample mee. Ja. Je zit live met spelen. Ik zat daar al, zat ook de hele tijd te oefenen. Ik zei, je kan nog met ons meedoen, maar hij zei, dat kan ik niet. Bak Nutsen, en die is al lang blij dat hij weer wat te doen had. Die zei, ik speel die tune elke keer wel live. Dan levert het nog iets op, tenminste. Maar goed, je zegt dus 5 man, keer 50 achterban ongeveer. Dan gaan we dus naar 250, 250 man. We zetten er 250 man bij. En ja, we kunnen natuurlijk heel lang erover praten, maar we hebben jullie laten muziek spreken. Laten we dat doen. Misschien eerst even nog tekenen op... Ja? De muur, ja, met z'n vieren, Marcel. Ja, leuk. Ja. En Paulo Schaefer natuurlijk. Ja. Fijn dat jullie er zijn. De 250 die zijn erbij opgeteld. Ik wens jullie heel veel geluk en hopelijk zo snel mogelijk weer te zien. Dankjewel. En ik roep je bij de repetities, hè? Ja, ik ga mijn ukulele ik ga vast oefenen. Zo. Metal, hè? Ja, cool. Five great guitars.